Ja jongens, we gaan het event, het summer event, officieel openen. En Famke en Ildo maar je het lint terugknippen. Hoe cool is dat? Famke had het lint al, maar wij wachten dat iedereen eraan achter staat. Je wacht zijn tot de hek het echt is, jongens. Ja, dat is leuk, toch? Officieel, hè dan. Heel officieel doen we het, jongens. Knip Tom terug. 1, 2. 1. Goed. Hey! Kom maar Sjen. Kom al je achter die jongen heen. Dat is mooi. Allemachtig jongens, wat een meisje, dit is toch prachtig. Zoveel mensen genieten van uw theater, dat is toch wat mooiste jongens. Hè?